uit de Haagse klei getrokken. Er is er maar één! Ik kan aan niemand anders denken als zo'n boezie. Hallo dan. Eerste gedicht. Dankzij Times Roman 36 kwam ik onlangs voor een dilemma te staan. Uiteindelijk een leesbril op mijn gok, want dat is toch beter dan een muisarm van het omslaan. Die scheiding is net als de eerste keer neuken, dat had ik al jaren eerder moeten doen. Dit heet kom erop met die uien. Lieve schat, ik moet je stiekem toch bedanken. Dankzij die pleurenster met jou heb ik geen traan meer over om te janken. Dit heet afdruiprek. Na een romantisch diner voor twee, netjes de vuile vaart gedaan, wou ik een kusje afdwingen, nu kwam het erop aan. Pleurt het loeder mij op straat, net voordat mijn mond de haren raakte. Achteraf was die afwas de enige goede beurt die ik bij haar maakte. Soms is de waarheid minder hard. Lag in dat ouderlijk huis haar uit te wonen, paps lief mocht van niks weten. Om het hagen te stommen lag ik gelijk een stalpaard te zweten. Na een nacht van pure hartstocht moest ik even die andere darm legen. Het licht kon niet eens aan of ik stil wilde zijn tijdens het afvegen. Op de tas naar binnen geslopen, een loeft om niet te houden, bleek dat ik mijn anale vleeswallen over de rand van de badkuip had gevouwen. Om cacophonie te dimmen kwam doortrekken niet van pas. Mijn strontvat deppend afgeveegd met alles wat voorhanden was. Het is funest voor een prille relatie, dat is wat ik nu weet. Maar waar ik ook achter ben, haar oma's handgeborduurde servetten zijn wel perfecter dan schadereed.